Nou, klaar voor? Ja, plezier, Miel. Dankjewel. Oké. Dan. Oh, aandrijven als eruit. Hey. Oh, oh. Compleet. Holy shit, hè, jongen. Alles is kapot. Alles. Dit was de klap die ik hoorde. Hey, gelukt, hè? Nou, hij deed nou echt goed, hè? Ja, je merkte dat het verschil in weerstand het verschil ook maakte. Ja, zeker. Zeker. In de massa, meer, ja, vooral die weerstand. Zoals het hoort, alles weer kapot. Vet. Hij zat er wel mooi bij zo. Ja, weet je wat de grap is? Ik deed dus mijn gordel los. En de gordel was eigenlijk het enige wat de stoel op zijn plek hield. Ik schoof gelijk naar voren toe. Maar dit is eigenlijk een gevalletje van niet uit de lift klimmen als die tussen verdiepingen inhangt, hè? Ik zeg jullie eerlijk, jongens, ik wou eigenlijk net gaan vragen, mag ik er nou ook in? Maar helaas. Oh, we gaan het toch wel weer repareren. Milo maakt het alweer kapot. De wielophanging is afgebroken. Ja, maar die hoor ja. Ik kloppen. Elke, als je hem achteruit ging, hoor je bok. Ja. Bok en redelijk, 80%. Ja, dan kom ik eruit hoor, geloof ik. Ja, kom. Ja, laat hem maar zakken, dan kan hij er helemaal goed uit. Ja. Goed. Oh, je kunt geen stoeltje terug inzetten, kun je hem kwijt. Nee, doe maar los. Dat het überhaupt vast zat.
Ja, verschrikkelijk. En dan kun je kijken, dan kun je vanaf deze hoek. Hij zei poepie rot. Ja. Mega goed. Als je ook ziet, het is bijna niet vastgezeten. Hier is het wat vastgezeten, daar. Onderuit, toch? Ja, wacht, maar nu kunnen we er ook bij met onze ratel. Ja. Dat was het. Zo. Eruit gooien daar. Zo. Daar is hem. En je ziet ook aan de vervorming hier dat het echt vermoeiing is geweest. Dus hij is gewoon een aantal keren zo heen en weer gebogen en uiteindelijk daardoor gescheurd. Ja, hier was hij helemaal losgerot. Hier was hij al helemaal los, ja. Je kunt dat goed zien waar inderdaad de verse breuk is. Want je ziet hier dan, daar zie je dat blinkende materiaal. Dat is, vandaag afgescheurd. Hier ook een beetje, maar dat is... Ja. Ja, en hier zat helemaal niks meer vast, joh. Het is gewoon helemaal doorgerot. Het is alleen maar op deze hoek vast. Ja. En dat is dan gewoon, elke keer als je heen en weer ging, is dat heen en weer gebogen. Ja, daarvoor was dit natuurlijk wel echt ideaal om zoiets te vermoeien en af te scheuren. De hele tijd vooruit, achteruit, vooruit, achteruit. De hele tijd op en neer gevrongen. Wisselende belastingen. Ja, als je gewoon normaal gereden had met die auto, dan had dit waarschijnlijk nog hartstikke lang goed gegaan. Als er niks mee gebeurd. Maar... Dan was je bij een drempel, was je waarschijnlijk misgegaan. Nou, goed gelukt. Ja, dan uiteindelijk dit kapot. Ja, uit principe moeten we het nou toch wel repareren. Maar eigenlijk is ons experiment dan een beetje ten einde nou natuurlijk, Volkert. Ja, nou ja wat je al zei, hij is over de kop gegaan. Hij heeft het laten zien dat hij het met contramassa natuurlijk heel goed kan. Heel mooi en smooth. En nu ook zonder massa dat het ook lukt. Ja. Het had natuurlijk mooi geweest als de achterwielen er nog op hadden gezeten. Technisch, maar dat doet er niet toe. Maar het is nog mooier dat het ook nog gewoon kapot gegaan is vandaag. Dat vind jij toch, het mooiste. Mooi. Vind ik mooi. Great success. Ik denk dat we het daarmee gaan afsluiten. Dan zou ik zeggen, Volkert, hartstikke bedankt. Paul, ook hartstikke bedankt natuurlijk. Graag gedaan. Zoals altijd. Gezellig. We gaan het afsluiten. Jullie hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video. En tot de volgende. Hallo.